Schießen. Bekerdel le mo papa na mezingen. Ala de oh schieß. Mat da war hin doan. Peter po Francis mon schieß. So mat da war hin doan. Diga bon gwindi. Gwyn an ta, dat was waar. Ja. Juist de maat met de gwyn en taart. Ja, maar Gwyn zo doet, die wees aan de wal no? Oh, ja, oké, is het wel hier staan. Ah ja? Ja. Ja, maar pas dat even... Ja. Dat is ik ook. Model het trigger wat minder juist is. Ah ja. Dat is dat Plurin, toen de versie Guerleskin, Plegat, dat du Nord, dat punt zit ook. Ah, hij was juist. Ja. Ik ken hem Hawaii. Een chanson là, goede precies maat dat er zegt, minder terrio mini kan je stak de skeret. Ah ja. Ik ken hem dus door maat, door landen praten. Goede precies maat dat er zegt, minder terrio mini kan je stak de skeret. Ik ben even door. Het door is even die. Ah ja, door. Soms is er ook maar met de jongen wees ik een andere kans dat goeienaarden wees de punt zijn Carregozelijn. Ah ja. Dat wees je is. Ah nou, wat je aan dat binnen gwyn zit. Nou. Wist ik. Goeienaarden. Ja, we zijn lang zijn. Ja. André was lambiek quoi. Ja, cognac, lambiek, wees ik gered allemaal hier de punt zijn bezoek, dan wees ik gered juist allemaal een man kan zetten. Goeienaarden, trainen die hebben juist quoi. Cognac is het. Door haar puus en dat. Door haar puus. Door haar puus, ja. Weet je hoe is het bij een deel van puus met mijn stijl heen door. Ja, dat is goed zeg. Een puus kiezen en dan ben je deel. Dan zet je een infiltration hoe hij zuur. Dan ben ik. Nou, pas direct dan man mestra. Méchange. Ik heb direct allemaal met straat heen dan ben ik. Dan ben ik mestra. Ja. Dan duurt was voor Luton waarschijnlijk. Maar het is heel erg goed. We straat waren had. Ja. Kent toch Ibrahim als een keer een duur, hij kost toch wel met mijn straat. Ja.